Het DNA van Friesland wordt vanzelfs met namen vormen door de mensen die te libben en wenjen. Voor de serie 18 in 2018 maken we verlineëre opnames van jonge jongens en jonge famkes die doen 13 en 14 jaar. Doei! In 2018 ben ze 18 en dat is dan de nieuwe volwassen generatie van Friesland. Ik ben Isabel Bootsma, ik ben 15 jaar oud. Ik zit op de school Comenius Samenhof. Ik doe het niveau VMBO. En ik heb de sector de zorg en welzijn. Voor de rest vind ik het leuk om te acteren, te fotograferen. En acteren en gefotografeerd worden. Je benen zo dat die echt omhoog gaan. Goed zo! Nou, dit is mijn zus Anna. Hallo, ik ben de oudere zus van Isabel. Ze is een heel lief zusje. En dit is mijn vader. Hallo. Hoe heet hij? Jane. Helemaal goed. En dit is mijn moeder. Hallo, ik ben Sonja. En wie heb je daar op de arm? Dat is Noortje. En dit is Bella. Dit is de oudste kat hier. En Bella? Nou, en dit is onze hond Gibbs. En hij is nu 6 maanden oud. Om 4:45 gaat de wekker en sta ik op. Ik ben snel wakker. Ik trek snel mijn kleren aan en laat onze hond uit. Daarna moet ik mijn krantenwijk lopen. Als ik terugkom ga ik GTST kijken. Het is wel erg vroeg, Isabel, hè? Ja. En als je dan ziek bent? Dan moet het ook gewoon. Dan krijg je ook wel hulp. En dan krijg ik ook al hulp van mijn vader of van mijn moeder. Maar die zullen er wel bij me zijn. Ja, die zijn heel blij mee. Ik zit in het 3e jaar van de sector zorg en welzijn. Ik vind het niet leuk op school omdat ik het saai vind. Het liefst zou ik model of actrice willen worden. Ik doe mijn best op school omdat ik wel een diploma wil halen. Ik weet dus nog niet welke opleiding ik hierna wil gaan doen. Op Squalle hebben ze een projectweekend. Van afval moet in een groepje een jurk maken worden. En dat is nog net zo makkelijk. Ja, dat is weer Dat je allemaal van die sliep. Maar we kunnen altijd nog een klein stukje van afknippen. Gewoon dat. Dit wil gewoon echt niet. De volgende dag worden de creaties toond op een echte modeshow. En Isabella wint met haar team Spanje de tweede prijs. En dat is Spanje! Welke vind jij het leuk? Ik vind die grote, die vind ik echt lief. Ja, die doet me wel een beetje aan Spock denken. Ja, want ja, zo was Spock ook een beetje qua vacht. Ja, precies. En waarom zit je moeder in de scootmobiel eigenlijk? Ze heeft reuma en dan kan ze niet goed hele stukken lopen, dus daarom heeft ze een scootmobiel. Dat is dan wel handig. Ook handig in attractieparken, hè? Ja, want dan krijg je voorrang. Mijn moeder heeft reuma en borderline en mijn zus is autistisch.
Meestal doe ik meteen mijn huiswerk of ga ik computeren. Ik vind het leuk om te Facebooken of op YouTube filmpjes te kijken. Oké, maar ik heb het wel goed in. Ja. Maar hier staat het dus zo, weet je wel. Daar word ik soms heel erg aan de war van. Maar deze manier is veel handiger. Kijk, eerst doe je bijvoorbeeld 6 keer 6. Wat is dat? 36. Dus Is het iets waar je rekening mee moet houden als je een zus hebt die autistisch is? ja, best wel. Want het is gewoon heel anders dan een normale zus. Want ze vindt dingen heel moeilijk. En hoe leg je dat uit? Het is heel moeilijk uit te leggen. Maar ze vindt... Nou, ik vind het gewoon heel moeilijk om uit te leggen. Maar ja, het is gewoon anders. Ja, en soms gaat ze ook weg, maar dan is ze, of dan gaan jullie iets doen zonder haar, want dan is ze weg. En waarom is dat? Ja, dan is ze even naar het kinderhotel. Daar is ze met allemaal andere gehandicapte kinderen. En dan doen ze daar allemaal leuke dingen, naar de bioscoop of naar de Slagharen of zo. Dan hebben wij even hier rust. En dan doe ik allemaal leuke dingen met mijn ouders, naar de bioscoop gaan en zo. Dus kun je zeggen dat als je zus autistisch is, dat het veel aandacht vraagt, zeg maar? Ja, ze zijn heel vaak met haar bezig. En dat is stom. Dat is stom. Ja. Want dan is er minder tijd voor jou. Ja, maar ik computer wel dan of zo. Of ga tv kijken. Dan leg ik me er gewoon bij neer. Dan denk ik, nou dan laat ik het mijn ouders eerst wel met haar bezig gaan. Dan zullen andere mensen denken, poe, een autistische zus, een moeder met reuma. Nou, Isabel heeft het maar moeilijk. Is het ook zo? Sommige momenten, maar sommige momenten ook weer niet. En op wat voor momenten vind je het wel moeilijk? Nou, als sommigen zeggen bijvoorbeeld van... Ja, jouw zus dit, bla bla bla. Je moeder, je stelt je soms aan wat er allemaal met je ouders is. En bla bla bla. Ja. Mensen begrijpen dan niet goed hoe jouw situatie is. Nee, dan denken ze dat is toch normaal. Maar dan denk ik, als je hier een dag bent, dan word je ook op zich wel gek. Nou, niet echt gek, maar dan denk je wel even zo van, weet je wel. Ja, ik snap het. En dan ga je lekker op deze kamer zitten. Ja, of ik ga gewoon computeren of zo, of gamen. Om even lekker bij jezelf te zijn. Ja, en dan kan ik soms ook mijn agressie bij het gamen kwijt. Dat vind ik leuk om mensen neer te knallen. Goed zo. Shit. Oh, die is wel heel heftig. Je drukt niet eens te kijken. Nee. Je kan niet tegen bloed en je doet dit spel. Dat is gek. Ja, maar hier vind ik het meevallen, want ik weet dat het gewoon niet echt is. Het liefst zou ik model of actrice willen worden. Ik heb in januari auditie gedaan voor de film Pijnstillers. Ik was niet door, maar ik ben er wel figurant in. In september heb ik meegedaan met een casting van Elite Model Look. Je moet gewoon opvallen. Ja, ik ga het gewoon proberen en als het niet lukt dan maar niet, dan ga ik voor actrice. We zagen dat filmpje bij jou op school. Ja. Die vrouwen, dat zijn gewoon lopende skeletten. Zou je dat willen? Nou, ik heb daar heel veel gedoe mee gehad. Heel veel mensen vinden me een anorexia-patiënt of zo. Want ik zeg best wel vaak, ja, ik mag niet te veel eten. Want ik ben best wel dun, vinden mensen. En dan zeggen ze, ja, je moet meer eten. Dat zeggen mijn vriendinnen altijd, je moet meer eten, je moet meer eten. Dat is heel vervelend. Mijn vader ook is altijd heel overbezorgd. Maar denk ik weet wel wat ik doe. Ja, je vindt zelf dat je niet te weinig eet. Nee, ik vind dat ik vet veel eet. Ja, mijn ouders die zullen me gewoon altijd steunen. Dus als hun iets opvallen aan mij, dan zien ze dat gelijk van, is er iets? En ja, het valt hun gelijk wel op dan. Je kan hier niet stiekem je vinger in de keel steken. Nee, dan horen ze dat wel. En wat zijn jouw plannen met je salaris? Vertel eens. Een laptop kopen. Een laptop tv. en een tv. En waar moet die tv staan dan? Dan gooi ik mijn computer de deur uit en zet daar een laptop en een tv. Als je nu wel een tv hebt, kun je wel denken, die heb ik wel mooi zelf verdiend.
Zou je nog iets Dus leuks? als je dan 's ochtends vroeg eruit moet en het wil niet zo lekker, dan moet je wel, kun je zien wat je eraan overgehouden hebt. Zo werkt het. Wat Dat leuks. heb je lekker zelf verdiend. Ja. Hey, ik wil wel die tekst lezen, hè? Ja, ik ook. Nou, de mijne is helemaal zwaar. Ja, laat maar. Nou, hallo, ik moet een blog maken van meneer Frans. Meneer Frans. Serieus. Kijk dit. Hey, we hebben je vandaag op school gezien met je vriendinnen. Wat we ook altijd erg interessant vinden zijn de vriendjes. Heb je al verkering gehad? Ja, in januari heb ik wel een relatie gehad. Een relatie zelfs? Nou, wel heel kort. Echt heel kort. Dus er is nu geen vriendje in je leven? Nee. Soms heb ik dan wel bijna iemand, maar dan wil ik op het laatste moment niet meer. Nog een beetje eng. Ja. Want dan, ja, dan vertel je die allemaal dingen. En ik vertel nooit echt hele belangrijke dingen over mezelf aan iemand. Dat vind ik wel moeilijk. Ja. Zijn er leuke jongens op school? Wel veel jongens op school trouwens ook, bij jullie? Ja, maar ik vind ze niet echt bepaald knap of zo. Wat is jouw ideale man? Hoe ziet hij eruit? Langer dan ik. En gewoon heel lief, behulpzaam. Ja, het uiterlijk maakt me niet heel veel uit, maar hij moet ook wel een beetje knap zijn. Dit programma heet natuurlijk 18 in 2018. Waar zou je willen staan als je 18 bent? Nou, dat ik in een film heb gespeeld en dat ik misschien een beetje bekend ben. Dat lijkt me heel leuk. En dat je dan voor fotoshoot wordt gevraagd of zo. Dus in 2018 dan zou je al wel ergens in willen staan of zo? Ja, misschien een Carrie Slee film of... Ik ben wel fan van Mel Wallace de Vries. En daar komt ook een film van. Daar wil ik ook dan wel graag in spelen, want het is mijn favoriete schrijfster. Oké. Dat lijkt me echt heel leuk. Nou, we zijn hartstikke benieuwd. Ja, ik zelf ook. Waarwit rint Isabelle in 2018 op een echte catwalk voor een bekend modemerk. Ja, dit is hem. Dit is gewoon perfect. Beter kan het niet. Heel goed. We binnen op de golfbaan van Ljouwert. Je zou het misschien net verwachtje van een jongen van 14, maar golf beheerst het libben van Ardian. Hij zit in het golftalentteam Nederland. Hij traint je in Machine Height, die in het duistig libben en golfleraar is. Dat neem je een golfpro. Ardian heeft grote plannen. Hij wil later een playing golf professional worden en toeren in het boeteland. Daarover later meer. Ardian ben het Machine Height, mem en 2 zussen in Ljouwert. Dit is mijn vader, ook mijn coach. Hele lieve vader natuurlijk. Dit is mijn zus Davina. Zij is, vind ik, de liefste. Dit is mijn moeder. De allerliefste van de hele wereld, Jenny. Dit is mijn zus, Dinore. Ze is ook heel lief. Wat zijn het voor foto's, Ardian? Oh, het zijn golffoto's toen ik heel klein was. Oké. Ja. Een beetje een grote bodywarmer volgens mij. Ja. Oh, die was met Sinterklaas. En kijk, nu kun je het ook zien. De cadeautjes moesten we eraf slaan met de golfbal. En hoe oud was je hier? Ik denk 4, 5 of zo. Misschien wel 3. Maar kijk, hier bijvoorbeeld in Westend loop ik met een tas. En toen was de baan net aangelegd. Dus alles was nog in groei. Die tas is bijna net zo groot als jouzelf. Ja, toen wel. Ardian gaat naar het VMBO op Pieter Jelles het Diek. Hij zit in de 2e klas. 3 dagen in mijn leven gaan ze mij filmen. Als ik 14 ben, als ik 16 ben, als ik 18 ben. Oh, wacht. Mag ik misschien een blaadje en dan schrijf ik zo op. Dank u. Als je geen boek meer hebt, dan moet je maar even...
Woon daar. Ben je er vlakbij? Ja. Ga je altijd lopen? Ja. Nou, ik vond het altijd gewoon leuk om te doen. En op mijn derde kreeg ik mijn eerste golfclubs. En toen vond ik het al veel leuker, want ik speelde tot mijn derde had ik een houten club die mijn moeder gemaakt. Maar op een gegeven moment kreeg ik steeds nieuwe clubs. En op een gegeven moment werd ik een stuk ouder. Ik dacht om mijn 11e of zo, of mijn 10e. Of 9, ik denk 9,5 zo. Toen begon ik het echt serieus en dacht ik van nou, het kan echt leuk zijn. Friese jeugd, hier was ik eerste. Dat was in 2011, toen was ik Friese jeugdkampioenschap, daar had ik hem gewonnen. Dat was ook wel een tijdje geleden, 2011. Nou, dat is wel mooi natuurlijk, Fries kampioen. Ja, daar was ik ook heel blij mee. Daarom staat hij ook in de kast. Ik denk dat dat hem was. Oh, hier heb ik nog een keer het Fries kampioenschap gewonnen. Dat was 2010. En daar was ik derde. Deze blauw was ik derde. Okay. Dus deze kast moet vol? Ja. En anders een nieuwe kast. Toen begon ik ook echt te beseffen dat golf ook echt werk kan zijn. Dat je er ook heel veel mee kan verdienen. En ik vind het ook heel leuk. Dus het zou wat kunnen worden. Dus op een gegeven moment dacht ik van als ik een beetje mijn best doe, dan kan het heel goed komen. En op school vroegen ze ook altijd wat wou je laten worden. En ik zei altijd, ja, ik wil golfpro worden. Dus, ja. Allemaal vanuit het gras? Nee, wel? Nee, een paar, niet alles. Genoeg. Oh, god. Zo, hé. En nog eentje? Ja. Goed. Ja, is goed. Ik ga eentje af. Oké, nu vertel Bobby, hoe vond je het vandaag? Hoe vond je het? Vond je het leuk? Ja. Nog kijken? Is de trol wel in de auto? Ja. We doen ook redelijk veel samen, hè? Ja. Kijk, als je 18 al speelt, samen, dan ben je zo wel 5 uur samen. Sowieso, ja, met voorbereiding en alles. En terug en voorbereiding, dus... Ja, dan moet je geen ruzie maken. Nee, want dan wordt een hele lange dag. Ja. De trolley is nog steeds nat, hè? De trolley is nog steeds nat. We gaan wat eens doen. Beetje warming-up. Gewoon wat ballen slaan. Ja. Dus je bent ook heel veel met je vader op stap, hoe is dat? Ja, dat is wel leuk. Want ik weet dat niet iedereen met zijn vader heel veel kan doen, maar ik kan eigenlijk gewoon heel vaak met mijn vader iets doen. En helemaal iets wat ik heel leuk vind. Dus eigenlijk ben ik er best blij mee. Is hij streng voor je? En ja, soms. Maar ik heb wel liever een strenge vader. Het is hetzelfde als dat je op school een strenge leraar hebt. Maar dan kun je ook heel goed leren. Mijn doel is om een hele goede golfpro te worden. En mijn droom is om een keer de Ryder Cup te spelen. Dat is een wedstrijd tussen Europa en Amerika. Absolutely wonderful. Well done, Jamie. Europe have won the Ryder Cup again. It's all over. Once again, Europe have won the Ryder Cup for the 8th time in the last 10 tournaments. Zie je dat stukje gras? Achterop? Net boven de tee, zeg maar. Ja. Ja, daar moet hij er langs. Hij moet vallen van boven, dus dat hij net de hole haalt.
Ja, die is te zacht. Maar ik denk dat ik heel veel moet trainen ook. En ik moet ook heel veel tijd in besteden. En, ja, ik denk gewoon dat het heel veel je best moet doen ook. En het moet je echt interesseren, want anders heeft het ook geen nut. Je kan ook een sport gaan doen en je denkt van, nou, misschien. Maar nee, je moet het echt willen, anders gaat het niet. Ja. Die was wel mooi. Ja, die was mooi. Ja. Ja? Ze zijn allemaal rechts van de vlag, hè? 2016 komen we weer bij je. Ja. Waar sta je dan, waar wil je dan ongeveer staan? Oh, dan sta ik denk ik net op het punt om bijna op de Tour te spelen, of ik sta al op de Tour. Dat is wat ik hoop. Vertel, wat is de Tour? De Tour is dat je dan voor grote wedstrijden mag meedoen. Dat je ook sponsors hebt, dat je door de hele wereld ook al heen gaat. Stel nou dat het niet lukt, wat dan? Dan heb ik nog altijd een plan B. Vertel. Nou, ik denk dat ik ga sowieso mijn best doen op school. Zodat ik later, als het niet goed gaat, kan ik gewoon mijn plan B volgen. Dan kan ik nog altijd op school kiezen wat voor opleiding ik zou doen als het niet lukt. En wat voor, welke richting denk je op? Dat weet ik nog niet helemaal. Maar wat voor kanten zou het kunnen zijn? Goeie vraag. Geen flauw idee. Nee, ik heb het wel door. Je wil gewoon golfer worden. Ja, eigenlijk wel, ja.